Goedemorgen kinderen, goedemorgen juffen en meesters. Hier meester Jochem met weer een uitzending van de verkiezingsspecial van Online Gastles. En we gaan deze week, ja, we gaan de hele week gaan wij jullie ja, met politici, nou niet overvoeren, gaan we politici aan jullie voorstellen, gaan politici zichzelf voorstellen en al jullie vragen beantwoorden. En ik vind het ontzettend leuk. We hebben natuurlijk naast de interviews deze week ook een heleboel echte gastlessen waarin de politici jullie echt wat gaan leren. Maar we gaan deze maandagochtend starten met, ja, we gaan starten met een vrouw. En jawel, ze heet Anne Kuik en ze is van het CDA. Wat dat is, dat gaan we misschien zo meteen maar eens even vragen. Ik kijk er naar uit. Ze heeft de beste kleren aangetrokken. Ze heeft de haartjes gekamd, want ik heb haar net al even gezien. Maar laten we juf Anne Kuik er maar gewoon bij gaan halen. Goedemorgen, Anne Kuik. Goedemorgen. Waar zit u? Waar zit jij? Je mag je zeggen. Ik zit in Groningen vandaag en ik eindig vanavond in Den Haag. Kijk eens aan. Zou jij je even kort willen voorstellen aan de kinderen? Wie jij bent, wat je doet? Oké. Ja, ik ben Anne. Ik woon in Groningen en door de week werk ik in Den Haag en ben ik Kamerlid voor het CDA. Ik woon dus in Groningen en mijn man die zit ook in de politiek, maar die zit bij een andere partij. Dus we hebben thuis niet altijd over politiek, gelukkig. Dan wordt het wel een beetje veel. En in de Tweede Kamer mag ik me bezighouden met het MBO, dus een stukje onderwijs, het middelbaar beroepsonderwijs, ontwikkelingssamenwerking. Dat gaat ook over landen, ook een continent als Afrika bijvoorbeeld. Ja. Preventie, dus bijvoorbeeld de rookvrije generatie. Dat is heel belangrijk. En mensenhandel. Dat is mensenhandelbestrijding. Dat is ook een belangrijk thema. Heel goed. Hey, en bij mij, en ik ga nu ondertussen even kijken naar de vragen die er van de kinderen binnenkomen. Jouw partner, jouw man zit bij een andere politieke partij. Mag ik vragen welke partij? Ja, dat is dus absoluut niet mijn partij, maar dat is D66. Oké, maar hij heeft ook wel een beetje groen erin zitten, qua kleur. Ja, precies. Nou, hij kan er ook niks aan doen. Nou, zo zie je dat. Maar het kan dus ook gewoon samen gaan. Ja, wij hebben elkaar ontmoet in de gemeenteraad. Want ik ben gemeenteraadslid geweest. Dus volksvertegenwoordiger in een stad. Ja. En ja, ik vond hem gewoon leuk. En hij mij ook, dus ja. Maar is dat dan misschien ook niet een klein beetje de kern van waarin wij in Nederland voor staan? Dat als je andere denkbeelden hebt of iets anders zou willen, dat je toch prima samen met elkaar kan? Precies, zeker. Ja. Maar als eerste vraag die ik jou wil stellen. CDA, ik zie het op de achtergrond staan. Waar staat CDA voor? Ja, nou dat even de uitdruk, dat is Christen Democratisch Appel. Ja. En die partij gaat erover dat, we zijn geen christelijke partij, maar wel een partij die op bepaalde normen en waarden is gebaseerd. Ja. Democratisch. En appel is een oproep. Dus we doen iets met wat mensen zeg maar belangrijk vinden in de samenleving. En als ik het even kort moet uitleggen, dan zie ik het zo dat de samenleving waar wij in leven eigenlijk hetzelfde is als een lichaam. En elk deel van je lichaam heeft een andere functie. Hè? Je hand doet wat anders dan je voet. En je hart doet wat anders dan je nier. Maar we hebben iedereen nodig. En zo is het ook in de samenleving. Iedereen heeft zijn of haar talenten. We zijn gelukkig, lijken we niet allemaal op elkaar. Nee. Hè? Iedereen heeft een talent. En doordat we met elkaar samenwerken, werkt de samenleving. En werkt ook een lichaam. Hè? Ja, absoluut. Ja. Absoluut. Hey, en jij maakt je voor een heleboel onderdelen maak je hart. Onder andere, schaf je het al aan, ook een stuk preventiebeleid. Wat als je naar kinderen kijkt? Ik bedoel, er zijn een heleboel kinderen te kijken. Wat zou jij voor de kinderen willen betekenen daarin? Nou kijk, eentje die ik heel belangrijk vind is de rookvrije generatie. Dat betekent dat ik wil voorkomen dat jongeren, dat kinderen beginnen met roken. Ja. En waarom is dat? Omdat roken gewoon een heel verslavend en slecht product is. Mm-hmm. Elk jaar overlijden er 20.000 mensen door de gevolgen van roken. Dus ja, wij willen voorkomen dat jongeren daarmee beginnen, want het is heel slecht voor je. En we willen natuurlijk dat ze langer gezonder leven. Ja. En hoe zou je dat doen? Want een rookvrije generatie, daar, als ik dat hoor, denk ik, oh ja, dat lijkt me ook wel slim. Hoe kan je dat dan specifiek doen? Nou, wat slim is om
te doen om de prijs van sigaretten ook omhoog te gooien. Ja. He, dat ja, als jij zakgeld hebt en je kunt voor je zakgeld een kaartje voor de bioscoop kopen, als het weer mag. He, nu ja, die is mag, even lastig. Ja. Mag, versus een pakje sigaretten, dan wil je dat jongeren denken, nou, dan liever dat bioscoopkaartje, want ja, de sigaretten zijn zo duur en we weten dat dat helpt. He, de prijs omhoog, dat doet iets, ja, maar ook minder verkooppunten, want het is best wel gek. Je hebt zo'n reclame met een cabaretier en die zegt samen met kinderen, wow, wat hebben we veel verkooppunten als het gaat om sigaretten. Ja. Er eigenlijk veel meer dan waar je brood kan kopen. Ja. Dat vind ik ook gek. En daarom heb ik ook gezegd, ja, in supermarkten moet je dat eigenlijk gewoon niet meer willen. Zo'n dodelijk product tussen alle levensmiddelen. Dus eigenlijk het wat moeilijker maken dat het te kopen. Minder, ja, minder zichtbaar. En we hebben ook rookvrije scholen, rookvrije speeltuinen. Want het is ook gek dat mensen om een speeltuin heen waar kinderen spelen aan het roken zijn. Want ook absoluut, ja, mensen om je heen die roken, dat doet ook iets met je. Zeker weten. Ik heb een vraag hier van basisschool Kisveld uit Neden. Die vraagt, welke plannen heeft het CDA voor de kleine basisscholen? Ik vermoed dat hier ook een klein beetje sturing vanuit de juf en de meester is gekomen. Maar wat zijn de plannen van het CDA voor de kleinere basisscholen? Ja, precies. Nou, dat is wel een goede vraag. Want je ziet natuurlijk dat in bepaalde gebieden, bijvoorbeeld in de Randstad, wonen heel veel mensen en zijn er ook grote scholen. Ja. Maar in regio's, bijvoorbeeld hier ook in Groningen, ja, waar ik woon, zijn er dorpjes waar minder kinderen op school zitten. En dan is de vraag, hoe kunnen scholen open blijven? Ja. Nou, dat is een thema wat wij belangrijk vinden als CDA. Dus dat heeft ook te maken met de financiën. Dus hoeveel geef je een school? Hoeveel geld geef je aan de scholen? Oké. Okay. Ja, om te kunnen bestaan. En welke bepaalde basis is er zodat scholen in de regio open kunnen blijven? Dat jongeren niet uren moeten reizen om naar hun basisschool te gaan. Dus dat is waar het CDA zeg maar extra aandacht voor heeft in wetsvoorstellen. Als bijvoorbeeld. Maar wat betekent dat dan concreet? Nou kijk, als de financiën, het geld wat een school krijgt, als dat ja, gekoppeld is aan hoeveel leerlingen je hebt, ja, dan heb je als school natuurlijk een probleem als jij 60 leerlingen hebt. Ja. Volgens mij is 80 het minimum dat de scholen open worden gehouden, maar je wil eigenlijk gewoon een bepaald basisbedrag wat je sowieso krijgt. Los van het aantal leerlingen bijvoorbeeld. Los van het aantal leerlingen, okay, want wij vinden het belangrijk dat ook in de regio voldoende scholen zijn. Ja. Andere vraag die binnenkomt van basisschool Talenten. Waar staan jullie voor als CDA? Wat is jullie belangrijkste punt? Vind ik een hele leuke vraag. Ja, zo. En die is ook moeilijk, zeg. Ja, dat is ook een moeilijke vraag. Want wat ik zei, zeg maar, ook over de samenleving, is dat iedereen doet ertoe. Iedereen doet ertoe, ja. Het zou gek zijn als ik zeg, oh, wij zijn er voor de ondernemers, die hardwerkende mensen. Nee, wij zijn er ook voor de mensen die ziek zijn en niet kunnen werken. En je kijkt naar dat hele plaatje. Dat ja, is belangrijk. En waar ik mezelf heel erg druk om maak, is ook om veiligheid. Om de samenleving veilig te houden. Oké. Krijg ik nog een andere vraag binnen. Die vind ik ook wel leuk. Hij is anoniem, maar waarom is jullie slogan nu doorpakken? ja, weet je. Dat heeft natuurlijk een campagnebureau bedacht uiteindelijk. Oké. Okay. Maar ja, het is... Doorpakken met wat? Wat doorpakken? Ja, nou ja, zo heb je allemaal thema's om door te pakken. Als ik het kijk op veiligheid, vind ik dat we nu moeten doorpakken om die drugscriminelen echt goed aan te kunnen pakken. Want ja, je hebt gezien de moord op een advocaat, ook veel geweld en steekpartijen, ook onder jongeren. Dat soort zaken, dat is heel heftig. En we moeten nu doorpakken ook met politie inzet op dat gebied. En het helpt niet als je een dubbele boodschap geeft, ook als overheid. Okay, dat je aan de ene kant zegt, lachgas en drugs, ja joh, het is legaal. Dus, ja, doe maar wat je wil. Terwijl aan de andere kant, ja, doordat je zegt van ja, het mag wel, hou je die criminele industrie wel in stand. Oké, okay, dus dit zit wat meer aan de kant van de criminaliteit, een stuk veiligheid. Maar ik krijg nu een vraag binnen van groep 8 van de paadwieser. Die zegt, ja, wij gymnastieken in groep 8 nog niet. Wat vind je het? Wat vind je hiervan? Want wij willen het wel heel graag. En ja, ik schrik er ook een beetje van.
als je dat linkt aan nu doorpakken, wat zou dan concreet jouw actie kunnen zijn? Maar ik neem aan dat ze bedoelen dat ze nu niet sporten vanwege corona, maar normaal wel, toch? Dat zou ik even vragen als groep 8 daar nog een aanvulling op kan geven in de chat, heel graag. Mag ik toch hopen dat ze normaal wel sporten? Dat hoop ik ook, ja. En wat mij betreft, volgens mij is dat ook opengegeven, hè? Dat juist jongeren wel weer mogen sporten. En ik ben ook wel, ik hoop ook wel dat ook wat oudere mensen weer mogen sporten buiten. En sowieso, ik vind sporten heel erg belangrijk, ook op school. En daarom zegt het CDA ook, wij willen meer bewegingsonderwijs. En daar trekken we geld voor uit. Oké, dat is duidelijk. En volgens mij kunnen we daar eigenlijk, daar zouden toch bijna alle partijen wel op één lijn mee moeten zitten? Of? Ja, want het is wel belangrijk dat je, ook voor je hersenen, dat je veel beweegt. Ja. Ik heb hier een best lastige vraag. Nee, dat is geen lastige vraag. De basisschool Kistveld uit Neder vraagt, heb je huisdieren? En zo ja, hoe heten ze? Nou, dat zou zielig zijn. Want ik ben natuurlijk 3 dagen in de week zit ik in Den Haag. Ja. Dus als ik hier een huisdier zou hebben, dat zou wel zielig zijn, want zit ze alleen. En ik zeg altijd, ik heb een soort huisarrest. Dus ik zit, ik mag, als ik in Den Haag zit, mag ik niet naar huis. Mag ik niet naar Groningen. En dat heeft te maken met het feit dat, jullie weten, er in die grote zaal waar we altijd debatteren, dat zijn die blauwe stoelen, hè? Ja, dat zijn 150. En de coalitie had aan het begin van de periode, had de helft plus 1. Dus die had 150 gedeeld door de helft plus 1, 76 zetels. Ja. Dus dat betekent, iedereen moet aanwezig zijn als er zomaar gestemd wordt. Ja. En als ik in Groningen zit, ben ik niet op tijd voor het stemmen. Dus daarom zeg ik van ja, door de week heb ik dan een beetje huisarrest, dan moet ik in Den Haag blijven. Ja. Want ja, je hebt. En dan slaap je daar ook. Die heeft de ene keer weer een motie van wantrouwen en de volgende week weer. Ja. Dus ja. Ja. Geen huisdieren. Geen huisdieren, want dat zou zielig zijn. Oké, dat is heel duidelijk. Hey, je ziet, de tijd gaat lekker door. De vraag van Sint Alucius groep 8a, die vraagt eigenlijk wel van naar aanleiding van ook de naam. Hoe is die naam ooit zo ontstaan? Weet jij dat? Want je hebt al uitgelegd waar het voor staat. De Christelijke Democratische Appel. Waarom is dat ooit zo gekomen? Weet jij dat? Wat wil deze? Weet je, wat dat betreft moet je dat niet aan mij vragen. Al die geschiedenisdingen, ja, dat is misschien slecht van me, maar ik zou zeggen, Google die even. Ja. Oké, ik krijg nog een opmerking over groep 8 van de Paal. Die zeggen van, normaal sporten we wel en gymnastieken we binnen. Nu mag het niet door corona. Groep 1 tot en met 6 wel. Ja, dus, okay. Dus het is binnen en dat is, ja. Ja. Nou ja, dat is. Het is gelukkig nu al wel weer lekker weer, tenminste hier in Groningen wel. Ja. En ik hoop dat ze zo snel mogelijk weer kunnen sporten. En nog over de naam, hoe die is ontstaan. Ja. Ik weet niet waarom ze, want ik denk van ja, hij is natuurlijk ontstaan doordat er verschillende partijen zijn samengevoegd. Vroeger waren er nog meer partijen die een beetje op ons leken. De KVP en zo heb je er nog een aantal die hebben samengevoegd en die zijn tot deze naam gekomen. Okay. Waarom ze precies deze naam hebben gekozen, dat weet ik ook niet. Oké, dat is prima. Dit is een hele duidelijke vraag van Sint Aloysius groep 8a. Wat vind je van Wopke Hoekstra? Die doet het natuurlijk hartstikke goed. Dat is mijn nummer 1. Hij was onlangs, was hij hier ook in Groningen. Toen zijn we samen even op pad geweest om ook te kijken bij... bijvoorbeeld de aardbevingsschade die we hier in Groningen hebben. En hij kan heel goed luisteren. En dat is wel belangrijk ook voor een politicus. Ja, duidelijk. Van Ammerdien, wil je de rest van je werkende leven in de Tweede Kamer werken? Of heb je ook nog andere ambities? Dat vind ik ook wel een mooie vraag die wat meer naar de toekomst kijkt. Ja, wat een goede vraag. Ik krijg die wel eens vaker dat mensen ook zeggen van hoe ziet het er over 5 jaar uit? Ik vind het heel lastig, maar... Ja, weet je, ik heb bij de radio gewerkt. Toen nog steeds heel gaaf om weer wat mee te doen. Dus ik maak ook zelf podcast. Maar ik vind de politie lijkt mij ook super gaaf om bij te werken. En dan op straat of ook gewoon om juist de mensen op straat te helpen? Ja, criminelen opsporen. Criminelen, oké. Heel goed. Dit vind ik ook een leuke vraag. Dit komt van groep 6, 7, 8 van de Triangel in Witharen. Ben je het altijd met je eigen partij eens?
Dat is echt wel een hele goede vraag ook. Ja, eens. En dat kan natuurlijk nooit. Het is nooit 100% dat je het helemaal eens bent. En weet je hoe wij dat aanpakken? Wij hebben natuurlijk door de week allemaal debatten. Dus ik voer ook debatten, bijvoorbeeld over die rookvrije generatie. Maar dan hebben we aan de voorkant, met alle CDA'ers die in de Tweede Kamer zitten, hebben we een overleg. En dan kun je dus ook zeggen, als jouw collega over een debat zegt, ik wil dat er veel meer asfalt komt. En ik zeg, nou, daar vind ik wel wat van. Dan gaan we dat dus aan de voorkant, kun je dat inbrengen. Dat je zegt, nou, dit gaat mij te ver. En daardoor past die collega zich ook een beetje aan, dat jij je er ook relaxed bij voelt. Want uiteindelijk is het wel verstandig dat je als hele fractie samen hetzelfde stemt. Want wat ik al zei, 76 zetels. Ja, als elke keer iemand weer wat anders vindt, dan komt er natuurlijk niks van terecht. Dus jullie stemmen eigenlijk met elkaar af, ook al zijn jullie niet helemaal eens van wat vinden we dan toch als collectief. Dus eigenlijk ook een soort van kleine mini-democratie met elkaar wat je meent. En dat geef je dan een stem door. Ja. Oké. Nou, heb je nog een voorbeeld wellicht dat het laatste keer heeft plaatsgevonden? Dat jullie echt het niet helemaal met elkaar eens waren en uiteindelijk hebben gezegd, maar hier staan we met z'n allen wel voor? Nou, met name is dat natuurlijk bij thema's die echt gaan om gevoel ook wel. Dus we hebben bijvoorbeeld het vrouwenquotum gehad. Ja. Dat we, en het vrouwenquotum betekent dat elk bedrijf minimaal percentage van vrouwen moet hebben. In dienst moet hebben, ja. Want kijk, eigenlijk wil je dat niet. En dus daar was best wel van ja. Je zou willen dat dat vanzelf gebeurt, dat bedrijven dat zelf doen. Maar we zagen gewoon van ja, dat gebeurt niet. Dus dan moeten we toch iets doen. Nou, daar is dan wel wat discussie over. Van ja, inderdaad, je zou het niet willen, maar we moeten dit nu wel doen. En nou ja, ik was wel heel erg voor. Omdat ik zag, ja, dat gaat nu niet goed. Dus ja, blij dat uiteindelijk toch iedereen wel vond, we moeten voor dat vrouwenquotum zijn. Nou heel duidelijk. Dit is ook een goede vraag van Basel Talenten. Wat doen jullie voor natuur en milieu? Wat doen wij voor natuur en milieu? Nou, dat zijn een heleboel dingen natuurlijk, want dat gaat heel breed. Zo heb ik een collega die zelf boer. En die heeft een voorstel geschreven om meer weidevogels te laten bestaan, omdat die in gevaar komen. Maar ook concreet helpen dat de natuur schoon blijft. Dus statiegeld bijvoorbeeld op blikjes is een hele concrete maatregel, omdat we zien hoeveel zwerfafval in de natuur verdwijnt. En tuurlijk, dat heeft te maken ook met opvoeding. Ik bedoel, als ik heb nooit wat in de natuur gegooid. Nee. Mijn moeder en mijn vader hebben me geleerd, dat doe je niet. Dat gooi je in de prullenbak. Wat is dat voor gedrag als je dat zou doen? Maar we zien wel dat er nog veel afval is. Ja. En dat is slecht voor de natuur. Dus doordat we statiegeld op die blikjes doen, hebben we een prikkel voor mensen om toch te denken, ik gooi het niet weg. Ik lever het in, maar dan krijg ik er ook nog geld voor ook. Ja, nou, het gaat eindelijk gebeuren, heb ik begrepen. Het duurt nog eventjes, maar je zou dus nu alle blikjes al kunnen opsparen voor de toekomst. Dan heb je... Ja, precies. Ja. Je kunt al lekker gaan ploggen. Ja, precies. Heel goed. En dit is ook een leuke vraag. Ook weer van de Aluminius groep achteraan. Met welke partijen willen jullie graag samenwerken na de verkiezingen? Oké. Nou, er zijn een aantal waarvan ik... we hebben natuurlijk een heleboel partijen in de Tweede Kamer. Naar mijn mening ook wel een beetje too much. Maar goed, dat mag ik eigenlijk niet zeggen natuurlijk. Waarom zou je dat niet mogen zeggen? Dat je vindt dat er te veel partijen meedoen? Op zich is het natuurlijk mooi dat ook kleine partijen de kans hebben om gekozen te worden in het parlement. Alleen het nadeel is dat er zoveel partijen zijn, dat alle partijen zo klein worden, dat het ook lastig is om de regering goed te controleren. Omdat je zoveel onderwerpen moet doen. Kijk, als jij met één persoon in die kamer zit, dan moet je dus kiezen welke onderwerpen ga ik me mee bezighouden, maar ook welke niet. Ja. Terwijl je wel wil dat eigenlijk op alle onderwerpen er goede controle is. Dus daarom vind ik het al wel veel aan partijen wat we nu in de Kamer hebben. En de vraag was, sorry. Nou met wie jullie als CDA mogelijk willen samenwerken? Als je nu... Nou,
ideaal lijstje zou maken. Ja, nou, er zijn een aantal partijen die zich gewoon, ja, waar wij niks mee kunnen. Dus de PVV is een partij die zo tegenover ons staat, ja, qua waarde, dat we al hebben gezegd, ja, dat gaat hem niet worden. Dan heb je te veel discussie eigenlijk over alle onderwerpen. Ja, precies. Het is echt niet waar wij voor staan. Dus dan is het heel lastig samenwerken. Ja. Dat betekent niet dat je niet met elkaar overlegt. En nu hebben we natuurlijk ook in de Kamer wel voorstellen waar we samenwerken. Maar we zitten niet in één regering, omdat we echt totaal andere, ja, denkbeelden hebben. Met wie zouden jullie al meteen zeggen van, oh, blind, daarmee willen we wel samenwerken? Nou, weet je wat lekker is? Wij zijn natuurlijk als CDA een middenpartij. Dus het is fijn om iemand aan de ene kant... Niet links, niet rechts. Ja. Wel chill zou vinden, is de VVD en de SP. Want dan zitten wij, denk ik, kunnen wij ook het evenwicht houden. Ja, dat is best waar. En van beide partijen heb ik echt ook leuke collega's. Dus ja, dat is ook wel fijn. Oké, okay. Nou, dat is wel mooi op zich. Uitspraak, dat is best wel uit de uiterste naar jullie in het midden, zodat we iedereen bedienen. Nou, ja, dat wordt veel vergaderen dan, denk ik. Heel goed. Hey, ik zie mensen, joh, het is alweer bijna 10 voor 10 geweest. Nou, de laatste vraag, dat was is van de padwieser. Wilde je altijd al in de politiek werken? Oeh, nou, ik wist al wel heel vroeg dat ik iets met de rechten wilde doen. Ja. En ik vond ook wel, nou ja, ik heb gewoon een stem gekregen om voor anderen op te komen. En ik ben ook niet bang om voor anderen op te komen, ook al vinden, ja, andere mensen dat misschien stom of niet leuk. Ja. Dus dat heeft er altijd wel een beetje ingezeten. Heel goed. Laatste vraag en dan gaan we afronden. Wat wil je de kinderen meegeven? Wat moeten zij eigenlijk gewoon onthouden van, we gaan de verkiezingen tegemoet. Waar zou je ze op willen adviseren? Wat ze zouden moeten doen? Of wat ze, nou ja. Ja, ik kan natuurlijk zeggen, zeg tegen je ouders wat ze moeten stemmen. Maar wat denk ik heel belangrijk is, is dat je, als je zelf mag gaan stemmen, want dat duurt nog even natuurlijk. Ja. Dat je ook goed kijkt naar verschillende informatiebronnen. He, dat je niet alleen kijkt van wat staan er voor berichten op Facebook. Want dat kan soms wel, ja, reclame zijn. Dus kijk verschillende nieuwsbronnen wat jij belangrijk vindt. Want politiek gaat over jou. Het zijn keuzes die invloed hebben op jouw omgeving, op je leven, op je werk. Als je later groot bent dan nu, ben je nog gewoon lekker op school. Nou ja, je hebt aan de vraag gezien dat ze wel bezig zijn ermee. Precies, ja. Je stem doet het toe. Ja. Dus ja, jullie moeten nog even wachten totdat je mag stemmen, maar... Maar haal je juiste informatie om de keuze daarna... Om al mee te doen. Je kunt ook bij jongere partijen nu al meedoen in de politiek. Ook al mag je nog niet stemmen. Oké, heel goed. Hey, dankjewel. Dankjewel voor je tijd. Dankjewel voor je uitleg. Succes de komende weken. Dat wordt een hele drukke periode. Vanmiddag alweer naar Den Haag toe. Dus heel goed. Dank je. Wij gaan afronden. Dank jullie wel voor het kijken. Dank voor alle leuke vragen die binnen zijn gekomen. Straks gaan wij nog een vervolgles starten. In dit geval echt daadwerkelijk een les door juf Femke Merel van Koten van de partij Splinter. Dus een nieuwe partij inderdaad, waar we het net over hebben gehad. Daar kunnen jullie weer alle vragen aan stellen. En ik hoop jullie te mogen verwelkomen. En dan later nog weer deze ochtend. Jawel, dan gaan we gewoon ook nog weer door. Dan komt collega van Anne Kuik, Lucille Werner, wordt door jullie bevraagd. Dus voor nu, dankjewel en tot straks. Goedjes, hoi hoi.